Als de blauwalg aantroffen wordt, dan pleert de provincie dit boord. De oorzaak van de explosie kan worden in het mooie Simmerwaar. Dat komt door de temperatuur. We gaan natuurlijk simmer met warm waar. En tussen de 20 en 30 graden viel de blauwalg zich hartstikke goed. Dus ja, dan kunnen we een explosie krijgen. Zwemmen kan, maar dan al op eigen risico. Nou, dan kan je misselijk worden, kan je spinnenhollen krijgen, kan je huidirritatie krijgen, kan je slijmvliesontsteking krijgen. Ja, er kan van allerlei wat vage verschijnselen eigenlijk. Ondernemers aan het water zijn blij met het onderzoek. Het wordt alleen nog lang voordat duidelijk is dat de blauwalg echt schadelijk is. De mensjes wordt gecontroleerd en als het dan de tongen is, krijg je daar meestal uitslag van. Soms wijsjes. En dan kan het soms zo zijn dat de tieners eigenlijk de blauwalg fort is. Ja, dan wordt het tot wijze tongetje voordat het er nog in zit. En dat geldt natuurlijk ook andersom. Want het is voor u ook wichtig dat de gasten informeerd worden. Ja, en dat is wel de maar die we op de controles een beetje hebben. Maar dat kan net oors. Het waterschip had 2 dagen nodig voor het onderzoek. De provincie neemt in de tussentijd maatregels. De provincie die zet eerst de boerdeel van dat er een kans is op gezondheid, dat er dus een blauwalg is, dus maar dan tinken. Nou, dan kunnen mensen zelf nog bepalen hoe en wat. Maar als het een grote overschrijding is, en die had ik nou net zien in de provincie, dan zit er echt de boord van gelieve niet te zwemmen, gezondheidsrisico. Net sinds de waskogels gaan mensen toch graag het water in. Ben je het benauwd voor de blauwalg? Nee, valt mee geloof ik hoor. Valt voor mij denk ik, want ja, het viel mee hè, geloof ik. Dan proberen we het maar. Hè?